carnaval staat voor de deur. Hoe ziet het er voor Ronnie Ruijsdaal uit? Goed, godzijdank. Ja, leuk. Leuk. Ik heb iedere dag optredens. En ik heb ook niet alleen maar in het zuiden optredens. Want ik ga ook naar Enter. Ik ga naar Raalte. Ik moet even kijken. We zitten best wel voor de helft wel boven de rivieren. En ik vind eigenlijk het carnaval boven de rivieren, onder de rivieren even leuk. Het is niet zo dat je boven de rivieren heb je van die bepaalde gebieden, zal ik maar zeggen. In Enter bijvoorbeeld wordt flink carnaval gevierd. In Raalte wordt flink carnaval gevierd. In Oldenzaal ben ik ooit geweest. Klassineveen daar in de buurt. Noord-Holland heb je bepaalde plaatsen. Dus, maar ik heb het druk en ik heb er heel veel zin in. Ik vind carnaval eigenlijk alleen maar leuker. En ik heb het gevoel dat heel Nederland carnaval steeds meer gaat omarmen als een soort van feest waar je niet omheen kent. En waar ook de jeugd weer heel veel meer aan gaat deelnemen. De grap is dat als je bijvoorbeeld in de provincie Groningen of Friesland of Drenthe of Overijssel. Dat je, zal ik maar zeggen, er wordt in Oldenzaal heel uitgebreid carnaval gevierd. Daar is een optocht. Daar wordt maanden, een half jaar voor die tijd beginnen ze met die wagens, met al die versieringen. Maar in Hengelo, dat ligt daar heel dichtbij, daar is helemaal geen carnaval. Dus dat is de grap eigenlijk. In het zuiden is natuurlijk alles. In Brabant, in Limburg, dat is één groot feest. Maar dat het zo, zal ik maar zeggen, van de oorsprong katholieke orde in het noorden van het land ook zo gebeurt, ja, vind ik mooi. Je ziet toch wel die linken die mensen met elkaar hebben.